Hoi. Hi. Rijntje, is dat plast? Nee. Jammer. Hey Rijntje. Hoi. Ben je weer? Op wedstrijd. Tadaa. Eén ding vergeten nog. De staart. De start. Die moet er nog uit. Oh, dat doe ik zo wel. Het lukt niet met één hand. Wauw. Dan moet jij mij even filmen dat ik er ook bijna klaar voor ben. Ja? Mijn handschoenen af. Ben je er klaar voor, Yvonne? Ja? Even zin in. Zeker? Ja. Ja. Ga ervoor. Heb je alles goed gepoetst? Nou, dat heb ik laten doen. Geertje heeft mijn paard gewassen, bedankt. Geertje heeft alle spullen gepoetst, bedankt. Mette heeft het paard weer gepoetst, want die was weer smerig. Bedankt. En ze heeft hem nu vast. En ze helpt mee. Dus Ja, ik hè? ben heel blij met alle hulp. En Rijntje heeft er ook zin in, denk ik. Ja. Weet je het zeker? Nou, Ik geloof van wel. ga ik zelf praten. Heel mooi zwart. Hij was heel mooi gewassen. Toen was ze in de klei gaan hollen. Toen was hij. En wij gaan rennen. Tadaa, prachtig. Oh, prima. Zweefje. Ik zal het hoofdstel nog even dubbel checken. Dat hoort er ook bij. Meestal doe ik hem altijd zo. Oh. Ja. Nou, kom maar. Gaan we.
Ze hebben het heel goed gedaan. Dat hopen we. Nee, het ging heel goed. De eerste proef, de tweede proef zou ik niet starten, heb ik toch gedaan, ging wel iets beter. Toch? Ja. Kort samengevat. Ja. En Rijntje heeft het warm. En ik ook. Zo, dan ben ik correct weer om. En we hebben een winstpunt. Dus daar ben ik heel blij mee. Ik zal het even opzoeken, want ik ben nou even hier. In de eerste proef hadden we 201 en een heel. En we met 204 punten hebben, dus dat is correct wat er min. En in de tweede proef, die ik eigenlijk net wil starten, maar toch die hè. Dus daar ben ik heel blij mee. Hadden we 206 en een heel. Dus ik ben echt super blij. En we hebben al 2 winstpunten in de set. En ja, het gaat steeds een beetje beter. Dus ik hoop dat we heel snel nog meer winstpunten hebben kunnen. Dat we nog verder komen kennen. Tweede deel van de eerste proef. Dus 201 punten. Een 8. Cool. Tadaa! Nou. Oh. Hoi Mette. Hoi. Dank je. Ik was de uitslag even aan het vloggen. Staan ze weer hoor. Zo. En daarachter. Tadaa! Uniek. Heerlijk. Nou, ik zal de auto nog even parkeren. Wat er gebeuren nou? Ja. Ja, hier ben ik. Sorry, er even. Check hier, Rijntje krijgt even helemaal lekker poets nog. Goed gedaan, hè? Ja. Dan krijg je nog even biks. Hé, hij is heel goed in. Ja. Rijntje. Goed gedaan, hoor. Zo. Tja. Goed ding, hè? Hey, Uniek. Stik naar binnen. Oh.